Goedemorgen, het is woensdag 12 mei en het is 7:45, want ik kreeg gisteren een berichtje van mijn zanglerenlesje of ik nog les wilde, maar dan dus op woensdag, had ik vorige week verteld, want ze had, of vrijdag is het Pinksteren. En, maar dan wel om 9:00 en toen zat ik echt even te twijfelen. Ik dacht, oh, vind ik dat leuk? Zingen om 9:00 is mijn stem dan al op gang. Maar toen dacht ik, nou ja, Sophie, stel je niet aan. Je leert er wel weer gewoon van. En zorg gewoon dat je iets eerder opstaat, dat je al een beetje in leven bent. Dus nou, 7:15, ben in leven, de zon schijnt, dus hey. Ik ga gewoon zometeen misschien even wel een beetje op YouTube stemoefeningen opzoeken of zo. Want hoe wil je zeggen dat het vanzelf gaat? Nee. Maar ik ga mijn haar los doen. Even een klein ontbijtje. Een klein make-upje. We hebben dus vandaag een heel leuk plan als de zon blijft schijnen. Dus ik hoop, maar de verwachting was goed. Wat zegt hij nu? Oh, lekker. Nee, ik ben eruit. I did it. Ja, hij zegt nog steeds dat het lekker blijft. Het wordt wel rond 5:00, wordt het minder, maar het was prima. Lief, ga dan mee en omarmen, en breng me nergens heen. Wauw, super mooi, hè? Ja, echt heel mooi. Ik vind je hebt van nature een al wat meer twang in je stem. Daar hoef je weinig moeite voor te doen. Wat natuurlijk super goed uitpakt als je Celine Dion zingt of zo. Of een of andere power ballad. En in dit stukje laat je zien dat je het ook voor een gedeelte kunt uitschakelen. Mm. En wat je dan dus krijgt is een soort heel mooi, rond, zacht geluidje. Ja, echt heel mooi gelukt. Laten we daarin een stap verder gaan. Want ik wilde nu aan jou vragen of je hetzelfde stukje kan zingen. En dan zonder snik. Oké. Okay. Ik hoor hem inderdaad ook heel erg nu. Lief, ga dan mee. En omarmen. In dit soort liedjes, zeker Nederlandstalig, zeker van die dichtbij liedjes, draait het echt om de schoonheid zit hem in zo min mogelijk doen. Ja. Dat was haar dan. Moet je ook even zingen? Oh, mijn liedje. De andere Sophie, zei mijn zanglerares. Ze zei ja, dit is dus een totaal andere klank. En ik wilde ook juist graag, want ik ben er nogal van de dramatische power ballads. Maar ik wilde ook iets wat zeg maar wel uitdaging heeft, maar niet zo op de top van mijn kunnen is. Maar gewoon op een andere manier. En dat is echt fijn, want ondanks dat er dus wel heel veel is waar we nog aan kunnen werken, hoef ik niet elke keer, nou ja, voor mijn gevoel zoveel power erin te gooien. En dat is best wel vermoeiend. Ik ga lekker muesli maken voor mezelf. Deze is zo fantastisch. Die is zo lekker. Waarom kan ik nou niet laten zien welke het is? Ik weet even niet meer hoe die heet. Strawberry vanilla. Oh kat, jij bent echt niet normaal. Nee liefje, het is echt nog heel vroeg. Ik heb het andersom gedaan jongens, omdat ik zoveel comments kreeg dat ik niet eerst mijn muesli mag doen en dan yoghurt. Te speciaal voor jullie. Rodrigo ligt nog steeds lekker te pitten en dat is voor mij het ideale moment om een campagne op te nemen. Want dan heb ik mooi rust en even denken hoor. Ja. Wil je gewoon heel graag hallo zeggen? Is dat het? Lekker kusje. Bedankt. We hebben trouwens gisteren ook een kleine wenkbrauwen, hoor mij nou, vensterbank metamorfose gehad. Ik zal heel eventjes deze dicht doen, omdat ik denk dat je dan beter ziet. Dit is eigenlijk de balkonbak, maar die moest er binnen, want het was te koud buiten. Vond goed drink. Dit is munt. Ja, ik weet het niet. En dit is basilicum, die is dan nu ook daarin gepot. Dan de citroenplantjes hebben nu ieder hun eigen bakje gekregen.
Deze heeft echt zo'n uit de hand gelopen blaadje. Dit is de avocado. Die heeft ook een ander potje. Deze is in het potje gezet en deze ook. Maar ja, deze is denk ik toch te klein, dat potje. Dus daar moet ik nog wel even een keer iets voor regelen. Maar in ieder geval, het zijn ineens heel veel planten in de vensterbank. Maar ik wilde nog vragen of iemand weet of dit kan. Ik had namelijk het idee, ik ga hem heel eventjes omdraaien. Er zit plastic omheen omdat Trappy er altijd in het graven was. Deze plant is natuurlijk ontzettend zielig. Ja, maar ik heb alle bladeren op een gegeven moment eraf geknipt die ziek of slecht, kapot, dood waren. En zoals je ziet, hier ook een mini blaadje, is die dus echt wel zijn best aan doen om opnieuw tot leven te komen. Alleen dit ziet er zo intens zielig uit. Dus ik dacht, hè, kan ik hem niet gewoon hier afknippen en dan plop gewoon weer in de grond zetten? Dat ik een soort van nieuwe boom creëer. Ik snap dat dat dan niet in een gevlochten iets is. Maar ik denk dat dat er beter uitziet dan dit. Weet je, want ik wil hem niet wegdoen, want hij leeft gewoon nog. Maar ja, het is wel een raar geval op deze manier. Dus weet iemand of dat kan? Kan ik hem gewoon afknippen en dan in de grond zetten? Goed, ik zei trouwens maar niet. Daarom vraag ik het aan jullie. Want ik had een beetje gegoogeld en op Google zeiden ze dat het wel kon. Maar hij zegt, nee, kan echt niet, moet je echt niet doen, moet je echt niet willen, want dan gaat hij dood. Dus ik hoop dat gewoon iemand van jullie het gedaan heeft en zegt, jawel joh, kan gewoon. Ik heb lekker een broodje met aardbeien. Goed, ik vind het gek, maar ik vind het lekker. Weird. Are you ready to get the loader at the minigolf? Man, look at this form. We zitten hier dus vlakbij een landal met de minigolf. Dus we willen even kijken of die open is. We kunnen gewoon heen rijden, want het is vlakbij. En anders kunnen we altijd nog doorrijden naar Toko. If it's closed, we can go to Toko. Als dagelijkse uitje. Ze hebben hier een renovatie gehad waar je u tegen zegt. Ze hebben zelfs een zwembad tegenwoordig. Wow, echt een heel mooi gebouw ook. Alleen vroeger was dus hier letterlijk de minigolf. Maar kijk eens wat een leuke baan. Hol 11. Oh, daar. Ja, daar denk ik. We waren een beetje... Oh, we lopen er ook gewoon overheen. Ja, kan volgens mij wel als een buitenbaan. Which color does the... White. White. Oké, kom maar. Oké. Laat maar zien wat je kan. I'm alright. I've seen a lot of highlights. Wow! Oh! Hey, dat is een andere baan, hè? Sophie Hull, US Masters. Okay. Still rolling. Ja. 2. Come on. Wait. Do something pretty for the camera. Come on. Okay. Oh, no. Gonna be a 4 then. Oh! De druk. Hey! We hebben besloten dat het eerste rondje een oefenrondje was, weet je, want het ging nog niet zo lekker. Maar nu gaan we voor het echie. Bij ons favoriete restaurantje nog even een borreltje, coronaatje erbij, frietjes, good life. Kan jij mij vertellen wat de middelste is? Oregano. Oregano?
Oregano, oregano. Dat ziet er toch niet zo uit? Oh, ik dacht dat het er anders uitzag. Oké, okay. Nou, dan heb ik jullie even een update gegeven. We hebben natuurlijk alle twee... Oh, yummy, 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 zo lekker. Hij zat echt zo lief naar mij te kijken. Kijk dat koppie nou. Alles heeft natuurlijk geen trek meer nadat we lekker daar gegeten hebben. Dus toen zei ik, weet je waar ik wel trek in heb? Eentjes en chips. Het keek me echt zo uit. Toen zei hij, maar dan wil ik ook chips. Dus we gaan deze dag gewoon lekker omarmen. Nou, dit was ook wel een soort van avondeten wat we bij Mango's hadden. Maar wel gewoon een vette hap. We zijn helemaal in de moed. Maakt het uit. Morgen weer een dag. Oh nee. Wat je geeft, die zijn nou allemaal al opgegeten. Maar dit is zo. Ik zit er nog eentje in. De peanuts. Ik denk toch niet dat ik ze lekker vind. Maar ik wil ze wel graag proberen. Dus met. Wat zei ik nou ook weer? Hoe heet dat ook weer? Dadels. Dadels. Oh, dit is heel gek. Dit kan natuurlijk niet. Ik had een chillbroek aangetrokken. Omdat we lekker op de bank zaten. Maar ik trek nu wel mijn laarsjes eronder aan. Dit is gek, het is gek. Ik kan beter even een sneakertje doen. Weet je waar ik ineens ook echt heel erg zin in heb? In ijs. Oh, ik heb weer de APK niet gebeld vandaag. Pots, verdik me. Ik zit me dat de partij uit te stellen totdat ik gewoon te laat ben. Nu is het 5 uur geweest. Ik ga zo meteen. Nee, nu. Ik heb meteen. Ja, ik wou zeggen, anders heb ik niet eens geld. Ik ga nu een alarm zetten voor morgen. Hoeveel is het? 12. Over 10 dagen moet hij gekeurd zijn. Nou, dat zal nog wel goed komen. Maar het is wel echt een partijtje slecht geregeld voor mezelf. Oké, ijsjes. Ik ga gewoon echt... Ik denk dat ik gewoon los ga. Ik ben ook opgesteld, dus weet je. Het is het beste excuus dat er is. De schade van vandaag. Deze voor Rodrigo. Deze voor mij. En ja, ja, ik kon ook echt... Ik kon niet meer. Ik kan hem niet vinden. En ik kan echt niet meer over straat zo. Dus ik heb ook even... Een pincet meegenomen. En deze, die is toevallig al op. Maar die was ook heel lekker. Lekker muziekje hoor. Het is ondertussen echt al flink wat uurtjes later. En ik heb een klein beetje een dreun in mijn hoofd. En ik heb het vermoeden dat het komt omdat ik gewoon echt al niet overdreven. Nou, volgens mij, wij waren om 5 uur thuis of zo. Toen hebben we de Grey's Anatomy aangezet. Het is nu 11 uur. Nou... Dus volgens mij, dat heb ik al best wel vaak gezegd nu, ook. Wat doe jij? Wat doe jij, kleine schmicht? Kusje. Is het beter als ik gewoon lekker ga douchen en dan mijn boek ga lezen in bed? In plaats van Lorel van Ochtend voor de tv zitten. Vroeger zei ze altijd, ik heb vierkant ogen van. Ik lag al bijna te slapen met de lamp aan. Dat is een goed teken, want dat betekent dat ik een heerlijke nacht rustiger moet gaan. Heel erg bedankt voor het slapen. Voor het kijken en ik zie je weer bij de volgende video.